Ik wil vandaag hebben over je bent niet jouw beperking. Mijn naam is Yazia Amer. Ik ben oprichter van Iktisa Praktijk, waar ik mensen help om te groeien van hun beperkingen. We zijn niet onze beperkingen, we zijn meer dan dit. We zijn wat we willen zijn. En we kunnen altijd groeien, want beperkingen laten ons zien onze vermogen op dat moment. Die beperkingen heb ik heel vaak ervaren, in communicatie ook. En ook fysieke beperkingen natuurlijk. Misschien hebben jullie zelf ook dingen meegemaakt. Voor mij was immigratie naar Nederland een punt waar ik heel veel contrast zag. En dat was voor mij eye-opener in hoe ik in elkaar zit. En misschien voor iemand anders is misschien burn-out een punt van om te kijken naar hoe het was en hoe het nu is. Dus alles wat je nu op dit moment als een beperking ervaart, dat is eigenlijk een groeimogelijkheid. Hierdoor hebben we meer inzicht om nog meer te groeien. Dit gaat jou helpen om hiervan te groeien. Eén ding is de kennis hebben van de dingen en dat hebben we eigenlijk allemaal. En de andere ding is implementeren en dapper zijn ondanks dat je de problemen ervaart, ondanks dat je beperking ervaart. Je durft de stappen te zetten. Je hebt het door dat je niet perfect bent. Je hebt het door dat je fouten maakt. Maar je weet het ook dat je meer dan dit kan. En je kan heel veel betekenen voor de mensen die misschien nog deze stappen willen heel graag zetten, maar ze durven het niet. En juist jij kan hun helpen, want de wereld, mede door social media, is zo enorm mooi aan het worden. We zien allerlei slechte dingen, maar er zijn ook heel veel mooie dingen aan het gebeuren. Dus die mensen, net als ik ben, die waren vroeger niet heel veel op de voorgrond. En ik denk dat ook door allerlei ervaringen, allerlei deuren die dichtgaan, allerlei mogelijkheden die niet voor jou zijn, ga je zelf mogelijkheden creëren. Ga je zelf kijken naar wat je kan doen. En dus op een bepaald moment ben je echt dankbaar. En dan kan je echt zeggen, joh, alles wat bij mij is ooit overkomen, het is echt met de bedoeling. Dus bij mij is de bedoeling om jullie te helpen om toch uit je problemen te komen en iets terug te geven aan de wereld. Want iedereen heeft eigen unieke gaven. Jullie zijn niet perfect, maar jullie zijn unieke. En ik ben hier om laagdrempelig en op je eigen manier, in je eigen tempo jou te helpen.